de beste zorg regelen is ook het beste doen voor, ja, je, voor dat je ouders. Is ook zo. Ik ben niet de beste in het verzorgen van mijn vader. En dus ik, bepaalde dingen, daar ben ik gewoon niet voor gemaakt of niet voor opgeleid. Mm-hmm. Anderen zijn daar wel voor opgeleid. Dus ik zorg voor de beste zorg voor mijn ouders. Dat is volgens mij liefde tonen aan je ouders en tot op het laatste moment voor ze zorgen. Dat hoeft niet per se te zijn dat ik het allemaal doe. Ja. Daar ben ik het helemaal mee eens. Assalamu alaikum, welkom bij een nieuwe aflevering van Tea and Talk. Barak Laufikum voor de reacties. Blijf vooral reageren, want met al deze reacties en alle tips kunnen wij weer betekenisvolle afleveringen maken, inshallah. Mijn naam is Jihad en in Tea and Talk wil ik onderwerpen bespreken die me bezighouden of die me aan het hart gaan. Eigenlijk gaan ze ons allemaal aan. Inspirerende gasten die vanuit kennis en ervaring hun verhaal met ons delen. Vandaag heb ik twee bijzondere gasten uitgenodigd. Maar voordat we het daarover gaan hebben, natuurlijk eerst thee. Hey, en vergeet niet te abonneren op het YouTube-kanaal. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Druk bezig. Ja, zeker. Ik heb een theetje nodig voor Tea & Talk. Nu gaat het niet om een persoon, maar het gaat om een onderwerp. Want ik ga ook onderwerpen behandelen en het onderwerp is, ja, dementie. Oei, dat is wel een zwaar onderwerp. Oké, laten we niet een poging wagen om dat onderwerp in een theetje te vangen. Maar, want dat is een beetje oneerbiedig misschien ook. Laten we gewoon een licht theetje zoeken die gewoon het gesprek wat minder zwaar maakt. Gewoon om jullie een beetje trakteren en het hele onderwerp wat luchtig te maken. Wat denk je daarvan? Jij bent te kennen. Goed plan. Heb je iets in gedachten? Ja, ik heb de perfecte thee voor je. Ik ga hem gelijk even pakken. Ik ben super benieuwd. Dit gaat hem worden. El Cocomont. Okay. Dit is een theetje gebaseerd op rooibos. En het mooie van deze thee is, hij heeft geen cafeïne, want rooibos heeft namelijk geen cafeïne. Dus het wordt een relaxed theetje voor jullie. Maar het mooie is ook, hij is lekker romig. Er zitten kokos, amandelen zitten erin. Het is eigenlijk net een toetje in een cup. Ik denk dat dit het gesprek heel lekker gaat laten verlopen. Hij ruikt super, Sofia. Ja. En ik zag ook iets. Zitten er ook rozijnen in? Er zitten ook rozijnen in. Die proef je niet heel erg, maar die zitten er wel in. En deze thee kan je ook makkelijk zoeten. Dus als je hem zoet, dan komt er alleen maar meer, dan wordt het alleen maar meer een toetje. Dus ja, dit gaat hem worden, denk ik. Super. Shukran. Ik ben benieuwd. Een luchtige thee voor een zwaar onderwerp, dementie. Steeds vaker hoor ik in mijn omgeving van ouderen, van vriendinnen van mij die dementeren. En in Nederland groeit het aantal dementerende ouderen. Voor een zwaar onderwerp een luchtige thee. El Cocomont tea. Zijn jullie theedrinkers? Jullie worden helemaal stil van mijn intro. Soms, ja. Soms? Ja. Of had ik nu gewoon een kopje Marokkaans thee moeten zetten? Nou, dat had misschien wat meer... Wat zoetigheid gebracht. Ja, misschien wat meer wauw gebracht, ja. Alsjeblieft. Dankjewel. Alia. Bismillah, dankjewel. Saida. Dankjewel. Ik begin gelijk bij Saida. Nou, dank dat je er bent en dat je hierover wil praten. Want het is toch wel ook een taboe onderwerp, hè, dementie. Voel jij dat het ook een taboe onderwerp is? Of speelt het bij jou niet? Ik heb het wel lang zo ervaren, ja. Niet per se in onze directe omgeving of zeg maar met mijn broers en zussen, maar wel vanuit de gemeenschap, ja. Want jouw vader dementeert. Ja. Hoe lang is jouw vader ziek? Kan ik dat zo noemen, ziek? Ja, ja? Ja, het is toch het is een ziekte. Het is toch een ziekte, ja. Mijn vader is nu denk ik ruim 8 jaar... Of tenminste, het is nu ruim 8 jaar geleden dat hij de diagnose Alzheimer heeft gehad. En wij denken dat zelfs daarvoor de ziekte al was begonnen. Maar toen waren de symptomen, ja, eigenlijk was de ziektebeeld was nog te vaag om daar echt een koppeling te maken naar dementie. Ja. Maar het is nu ongeveer 8 jaar dat hij Alzheimer heeft. Subhanallah. En wat is het verschil tussen Alzheimer en dementie? Nou, of is er geen verschil? Nou, Alzheimer is een vorm van dementie. Mm-hmm. Je hebt verschillende typen dementie. Ja. Waarbij verschillende delen van de hersenen aangetast kunnen zijn. En Alzheimer is daar één van. En eigenlijk wel de meest bekende vorm van dementie. Oké. Alia.
Jouw vader is al 3 jaar aan het dementeren. Ja, zo ongeveer. En toen ik jou sprak, toen zei ik tegen jou, oh, Allah Shafi, mogen Allah hem genezen. Dat is het eerste wat je zegt. Ja. En toen vertelde je me, vertel me even wat je toen tegen me zei. Nou, dat ik dat altijd natuurlijk wel heel moeilijk vind om te horen. Ik wilde zeggen aardig, maar mm-hmm. dat is het niet. Nee, ik vind het altijd heel moeilijk om te horen, omdat aan de ene kant hebben we natuurlijk als moslims die altijd aanwezige hoop en vertrouwen in de genezing die alleen van Allah subhanahu wa ta'ala komt. Ja. Aan de andere kant hebben we ook een soort van realiteit en realisme in ons, dat we denken, ja, dit is wel, hij zit in zo'n vergevorderd stadium en dementie is een ziekte die niet beter wordt, die wordt alleen maar slechter. Dus Allah Shafi, dan zeg ik amin, maar dan moet ik toch altijd denken aan, mijn vader zei vroeger altijd, als iemand ernstig ziek was, dan zei hij, Allah kemel ma baqi bil khair. Kun je dat vertalen? Ja, dus mogen Allah de resterende tijd in het goede doen verlopen. En ik vond dat altijd een hele realistische dua, want inderdaad, er is nog, het is een oudere man, hij heeft een bepaald ziektebeeld. Ja. Shiva is natuurlijk, komt van Allah subhanahu wa ta'ala, en we mogen daar niet in wanhopen, maar realistischer is voor mij om te zeggen, laikum al-mabaki blagha. Mooi. Toch zei je dat, of niet? Ja, ik sta daar misschien net iets anders in, maar ik begrijp Alia wel heel goed. Omdat, de mens is gewoon een progressieve ziekte. En dat betekent dat een persoon gewoon eigenlijk alleen maar achteruit gaat. Mm-hmm. Dat is uit onderzoek gebleken en ook uit ervaringen. Dus ik begrijp heel goed waar zij vandaan komt. Ja. Maar ik sta daar wel een beetje anders in. Ik vraag regelmatig Allah subhanahu wa ta'ala om genezing. Omdat bij de ziekte komen ook andere symptomen kijken. Mm. Die soms van tijdelijke aard zijn of niet per se blijvend hoeven te zijn. Wat ook weer weg kan gaan. Weg kan gaan. Naast maar, de dementie. Bijkomend iets van de dementie, zeg maar. Ja. Maar goed, ik snap haar wel. Ja. Nou, ik moet zeggen, als je het hebt over dat taboe wat je net noemde, dan heb ik, vooral in de beginjaren, heb ik het taboe niet eens ervaren in de zin van dat mensen zeiden, oh, daar mag je echt niet over praten, maar dat mensen dus de hele tijd een soort van er een andere benaming aan wilden geven. En dan, zoals? Nou ja, zeiden van, oh nee, dat heeft mijn buurvrouw ook gehad, weet je wat je moet doen? Echt veel olijfolie eten. Of bepaalde thee drinken, of je moet echt zo en zo doen. En als je dan dit en dit doet. En dat is natuurlijk een hele mooie instelling, dat je ook bij zo'n heftige ziekte denkt, inshallah wordt het beter. Ja. Maar dat hielp niet, want op een bepaald moment hebben mensen tegen mijn vader ook gezegd, joh, je moet stoppen met die medicijnen, je moet op de natuurlijke op de natuurlijke wijze genezen. En hij stopte dan ook met die medicijnen, want dat was in die fase van zijn ziekte, had hij ook helemaal niet meer de realiteitszin om ook die goede keuzes te maken. En dat is wel dat ik denk, we moeten de ziekte ook kunnen accepteren. Ook alhamdulillah kunnen zeggen, dit is wat Allah subhanahu wa ta'ala hem gegeven heeft in dit geval. Dat is heel zwaar, dat is heel moeilijk, dat is echt een lijdensweg en een beproeving. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala hem daarvoor belonen en iedereen die op die manier ziek is. Maar voor mij was die berusting ook wel heel belangrijk. En niet dat, oh, maar ik heb nog een middeltje voor je en die en die lesjob. Je wil het gewoon ook accepteren dat hij ziek is. Ja, precies. Jij kreeg echt allerlei mooie adviezen. Dat is wel heel herkenbaar. Wij hadden het taboe was meer vooral het onbegrip van de ziekte, het niet kennen van de ziekte. Ja. Daar kwam bij ons vooral het taboe vandaan. Ik ken het ook niet echt. Hè? Maar ook gewoon, de ziekte kenmerkt zich ook in het begin door een versterking van de aanwezige karaktereigenschappen die persoon heeft. Hè? Ja, okay. Dus heel veel mensen, met name mijn moeder had daar ook heel veel moeite mee, met het accepteren van dit ziektebeeld. Ja, maar dat deed hij al lang zo. Ah. Het is alleen erger geworden. Ja, maar dat had hij altijd al. En wij probeerden heel erg van, ja, dat klopt. Want in deze ziekte worden eerst jouw eigen karaktereigenschappen eigenlijk heel erg versterkt. Dus dat is daar onderdeel van. Ja. Maar daardoor was voor haar juist heel erg de ontkenning van die ziekte en onbegrip naar de ziekte. Wat dacht ze dan dat er was? Nou, zij begreep niet wat er was. Zij zag wel verandering, met name in het begin. Vooral in karakter. Hè? Mijn vader was bijvoorbeeld een hele vrolijke man. Die altijd grapjes maakte, met iedereen kletste, heel sociaal. Handig, en wat we zagen in het begin, dus toen nog de diagnose niet gesteld was, is dat hij vooral heel erg zich terugtrok. Veel neerslachtiger werd. Minder praten. Minder, eigenlijk wat apathischer werd, zeg maar. Ja. En zij zag die verandering, maar zij kon niet een link leggen. Wij toen ook nog niet, hoor. Heeft het lang geduurd voordat je die link kon leggen? Want je denkt natuurlijk ook, mijn ouders zijn op leeftijd.
Weet je, mijn moeder vergeet ook, vorige keer ging ze ook met een andere sleutel. Kijk, nu ik mensen ken, sta ik gelijk in de modus van, zou dit het zijn? Maar het was gewoon een verkeerde sleutel. Oei, dat geldt het. Ik ga even de andere sleutel. Ja, dat betreft, dat doe ik ook. Maar klopt. Ik hoop dat nog niet een voorteken is. Maar het zijn wel echt hele andere dingen dan ouderdomsvergeetachtigheid. Ja, ik bedoel, als iemand bijvoorbeeld... Maar als het begint, bedoel ik, begint het soft? Dat je dus nog niet echt... wel met vergeetachtigheid, dus ook wel gewoon, maar op een andere manier. Dus dat je wel weet van, hé, hier klopt iets niet. Dat hij bijvoorbeeld als hij boodschappen moest doen, hij deed natuurlijk altijd hetzelfde boodschappen, dat hij met 8 pakken melk thuis kwam. Okay. Dus niet een boodschappenlijstje afgewerkt, maar gewoon 8 pakken melk. Alsof dat alle boodschappen waren. Okay. Of 4 broden. Dus het is anders dan van, oh, ik vergeet het brood. Wat normaal gesproken van, ik heb een boodschap, ik ben het brood vergeten. Ja. Nee, het waren grote hoeveelheden van één bepaald product. Dus je merkt wel van, dit is niet volgens mij niet gewoon een normale ouderdomsvergeetachtigheid. Ja. En bij jouw vader, Alia? Ik heb het gevoel dat het bij mijn vader wat sneller ging. De achteruitgang ging echt best wel snel. Het is bij hem dus 3 jaar geleden ongeveer begonnen. En hij zit nu echt in zijn, in zijn laatste fase, zeg maar. Dus echt wel in de meest heftige fase. En die eerste fase die is echt begonnen omdat hij eerst in een delier kwam. Dus door allerlei ontstekingen in zijn lichaam kwam hij dus in een hele ernstige staat van verwarring. En daarna is hij daar wel gedeeltelijk uitgekomen, maar heeft hij daar echt een behoorlijke klap van gehad. Heeft dat het dan versterker, denk je, of versneld? Dat heeft het, ik denk dat het absoluut heeft versterkt. En dat hij dus echt al in zo'n verwarde staat begon, dat het daarna soms met kleine stapjes omhoog en dan weer grote stappen omlaag. Maar het is wel iets sneller gegaan als wat ik jou hoor zeggen, 8 jaar. Dat is echt wel... Heeft jouw vader ook een andere vorm van dementie? Want je hebt bepaalde... Hij heeft vasculaire dementie, Dat schijnt ook sneller te gaan dan Alzheimer. Ja. Gaat eigenlijk best wel gestaag met af en toe grote dingen die je triggeren, waarbij dan de achteruitgang in één keer versneld wordt. Maar eigenlijk vrij stabiel. Ja. En wat bedoel je met de laatste fase? Wordt dat gezegd door een arts? Is dat... Kijk, ik denk... Als ik aan fases denk, denk ik gelijk aan de ziekte kanker. Weet je, dan hoor je over fases. Ik heb daarvoor nog nooit gehoord bij een andere ziekte dat je het hebt over fases. Ja. Nou, er is nu door de zorg wel gesproken over... het woord terminale fase is gebruikt en palliatieve zorg. Dus echt wel inderdaad die woorden die je ook gebruikt bij zo'n ziekte als kanker. In die zin dat hij is nu op zo'n... hij zit nu in zo'n stadium dat hij ook echt helemaal niks meer zelf kan. Dus dat hij ook echt dat alleen al in zijn stoel zitten en in de kamer zitten, dat ontzettend zwaar voor hem is. Dat hij dat eigenlijk ook helemaal niet meer aan kan. Dat de enige zorg die we hem nog kunnen geven is zorgen dat hij het zo makkelijk mogelijk heeft. Dus dat hij gewoon zo lang mogelijk in bed kan liggen en dat hij... zo nu en dan kan eten. En meer dan dat kun je eigenlijk niet meer van hem verwachten. Je kan geen contact meer met hem maken? Nauwelijks. Heel soms heeft hij een opleving en dan kan hij wel eens salam alaikum terugzeggen. Of soms misschien zelfs iemands naam noemen. Maar niet heel veel meer, nee. En bij jou, Sarida? Hoe is jouw vader nu? Wat is zijn... Ik wil niet zeggen fase, maar wat kan hij wel, wat kan hij niet? Ja, nou, de ziekte wordt ingedeeld in de vroege fase en in het middenstadium, zoals we zeggen, en het laatste stadium van de ziekte. En elk stadium kenmerkt zich door eigenlijk de achteruitgang of het niet meer kunnen van bepaalde dingen of de staat van de cognitie, van het denken en het bijvoorbeeld spraak. Maar ook gewoon de functie van bepaalde dingen. Hè? Dus dat je bijvoorbeeld weet dat een beker is om uit te drinken. Mm-hmm. En in de mate waarin iemand zich volledig eigenlijk terugtrekt in zijn eigen wereld. En bijvoorbeeld niet meer weet wat tijd of plaats, besef of dat soort dingen. Ja. En mijn vader zit dus ook in de laatste stadium van de Alzheimerziekte. Maar mijn vader is bijvoorbeeld nog wel mobiel. Dus die loopt nog wel. Dus het gaat wel heel erg moeizaam. En spraak nauwelijks, in die zin dat hij gewoon geen zinnen meer kan maken. Maar hij heeft af en toe inderdaad, net zoals jouw vader, denk ik, dan een opleving. En dan kan je ineens nog even een gesprekje met hem. Maar hij wil je kan dan af en toe wel... Ja, maar het is niet meer logisch, er zit geen opbouw in. Het is eigenlijk misschien toch wel bijna brabbeltaal.
Maar er komt dus nog wel sprake, er komt een fase... Dat ze helemaal niet praten. Dat ze eigenlijk zich zo terugkeren in hun eigen wereld, dat sprake gewoon helemaal niet meer mogelijk is. Ja, subhanallah. Ja. En zijn jullie allebei mantelzorgers? Zorg jij voor je vader of zorgt iemand anders? Hoe regelen jullie de zorg voor je vader? Ja. Nou, alhamdulillah, we zijn met z'n zevenen thuis. Dus ik heb nog 6 andere broers en zussen. En waarbij iedereen echt zijn uiterste best doet om een steentje bij te dragen. Dus die last hebben we heel goed echt van begin af aan onderling kunnen verdelen. En ik ben dus echt heel... dat iedereen een dag heeft bijvoorbeeld? In de fase dat mijn vader het ook 's nachts bijvoorbeeld heel zwaar had. En dat hij overdag ook steeds naar buiten wilde en weg wilde en zich echt niet op zijn plek voelde thuis. Hij had ook het gevoel dat hij niet thuis was. Dus hij ging steeds op zoek naar huizen. Ja. Was het ook echt nodig dat er altijd iemand van ons bij was. Omdat mijn moeder hem dan alleen niet aankon. En dan was er inderdaad elke dag iemand van ons aanwezig. Nu is dat niet meer nodig. En hebben we gelukkig 4 keer per dag thuiszorg. Die hem dus ook echt komen verzorgen. Nou, vanaf het moment van uit bed halen. Wassen, medicijnen geven. Nou, echt alle andere zorg die hij nodig heeft. Gewoon een thuiszorginstelling doet dat. Ja, islamitische thuiszorginstelling. En dat is ontzettend fijn. Dat is echt een hele lastvermindering. Ja, last klinkt zo heftig, maar het is natuurlijk wel... Ja. Want het is een... Het is belastend. Ja, precies. Ja. Ja. Het is een volwassen man met... Nou, he, ook gewoon met zijn eigen behoeften, met zijn eigen... Behoefte, met zijn eigen met zijn eigenheid. En het was ook heel moeilijk om dan op een gegeven moment te bedenken van... Oh ja, hij moet nu gedoucht worden. Maar dan wilde hij natuurlijk absoluut niet dat iemand van ons hem zou douchen. En dat is ook, in de relatie met je vader. Je wilt niet je vader hoeven douchen. Ja. En dan is het heel fijn als daar thuiszorg voor is die dat kunnen doen. Dus ook echt 4 keer per dag komen om hem helemaal te verzorgen. Voordat ik jou ga vragen, ik was bij een bijeenkomst van mantelzorgers. Een groep vrouwen die bij elkaar komen in Amsterdam om eigenlijk... Wat ik zo sterk vond, is dat ze niet allemaal nog mantelzorgers waren, maar wel voor hun ouders hebben gezorgd, of voor één van hun ouders. En het onderwerp gaat hun zo aan het hart dat ze groepen, gesprekken, bijeenkomsten organiseren om te praten over bijvoorbeeld, hoe blijf je nog voor jezelf zorgen? We gaan even kijken naar een filmpje. Ik ben onderweg naar een bijeenkomst van mantelzorgers. Ze hebben het zelf met elkaar georganiseerd. Het zijn mantelzorgers voor dementerende ouderen. Een ouder, vader of een moeder. Veelal migrantenouders, eerste generatie gastarbeiders. En ik ben eigenlijk heel benieuwd waarom ze bij elkaar komen en waarom dat nodig is. Melika, kan jij vertellen waarom jij hier bent bij deze gespreksgroep? Ik heb lange tijd voor mijn moeder gezorgd als mantelzorger. Ze is al ruime tijd was aan het dementeren. En diagnose kregen we pas het laatste jaar van haar leven kregen we dat door. Dat was omdat de zorg gewoon zo groot werd. Tot ze in 2018, vorig jaar oktober is overleden. Allee. En datgene wat je meemaakt, dat wil je niet verloren laten gaan. Dus ik heb mezelf aangemeld bij mantelzorg en dementie als vrijwilliger. En ik kende ze al van ruime tijd van voorlichtingsbijeenkomsten binnen het OVG, binnen het ziekenhuis. En ik ben daar steeds blijven komen en daar wilde ik iets mee. Want jij bent ook mantelzorger en jij bent sleutelpersoon, heet dat, hè? Kun je even kort uitleggen wat dat is? Ja, nou, het is een project wat in samenwerking met een aantal organisaties hier in Amsterdam-Nieuw-West is gestart om dementie, het thema dementie, de ziekte dementie, onder migrantenouderen meer aandacht te geven. Het is een vrij nieuwe ziekte in de migrantengroep. Hè. We hebben nu de eerste generatie die nu ouder begint te worden en zieker en hulpbehoevender. En nu komt naar boven dat gewoon een aantal mensen en veel meer straks de diagnose dementie of Alzheimer gaan krijgen. En daar is nog onvoldoende aandacht voor. En wij proberen met voorlichting en ondersteuning, maar ook dit soort momenten te faciliteren. Zodat lotgenoten elkaar kunnen treffen, elkaar bij elkaar kunnen huilen, lachen en ervaringen uitwisselen. Dat is wat wij proberen te doen. Nou, dat was super interessant. Lotgenoten die dus bij elkaar komen om het te hebben over dementie. En het onderwerp was voor jezelf zorgen. En ze deden een rondje van wie zorgt er goed voor zichzelf. En dat was wel schrikken dat sommigen 24 uur bezig zijn met de zorg voor hun ouders. Mocht Allah hun belonen. En ik moest wel even denken aan mijn ouders. Die zijn op leeftijd, alhamdulillah, gezond.
Maar het kan, it can happen to anybody. Dus deed me wel beseffen van, jeetje, ik weet ook heel veel te weinig over het onderwerp. Eigenlijk nu pas mijn vriendinnen er ook mee te maken hebben, helaas. Maar alhamdulillah. Het krijgt steeds meer aandacht en ze geven het ook steeds meer aandacht. En het moet sowieso uit de taboesfeer, want dat vind ik echt, echt onzin. Ja, mantelzorg. Ik had jou nog niet gevraagd. Ik ben ook heel benieuwd hoe jullie de zorg hebben geregeld voor je vader. Ja, wij zijn toevallig ook met z'n zevenen. Inshallah. Jullie denken, we doen dezelfde hoofddoel. Ja, ja. Allebei vader, met zeven. Ja, precies. Het had zo moeten zijn, denk ik. Ja. Nee, wij zijn ook met z'n zevenen. En wij hebben allemaal een eigen zorgdag. Waarbij iedereen echt de zorg op zich neemt die hele dag. Mijn moeder is alhamdulillah nog in leven. Ze is ook hoogbejaard en chronisch ziek. En zij helpt ons toch nog bij zijn zorg. Helaas zit in Amsterdam in theorie veel mogelijk qua zorg. Maar in de praktijk lopen wij toch heel vaak tegen zaken aan waarbij we... de zorg eigenlijk niet passend is, niet op maat. Kun je dat uitleggen? Want toen ik jou vroeg in een voorgesprek van hoe is de gezondheidszorg? Ik had net Alia gesproken, die zei ja, top. En toen zei jij, nou, je bedoelt de afwezigheid. Toen dacht ik, vertel, wat is er aan de hand? Ja, zo ervaren wij het eigenlijk. Ik heb de afgelopen jaren echt mijn best gedaan om passende zorg te vinden voor mijn vader. En dan bedoel ik daarmee eigenlijk cultuursensitieve zorg, hè, of islamitische zorg. Ja, heel veel... zorgverleners die in Amsterdam op islamitische wijze zorg verlenen, die zijn er of mee opgehouden, of daar ging het niet goed mee, of daar lopen wij echt tegenaan. Dus wat je wel hebt is, laten we zeggen de reguliere verzorgingstehuizen of zorginstellingen die zorg kunnen bieden. Ja. Maar dan loop je toch al tegen taalproblemen aan, tegen heel veel verschillende mensen die langskomen en dementerende mensen die hebben eigenlijk baat bij structuur, bij regelmaat, bij bekende gezichten. Ja. Dus niet wisseling van de dienst continu en dan weer die en dan weer die. Dus we hebben het wel geprobeerd, maar eigenlijk komt het er bij ons op neer dat we de zorg zelf dragen, volledig. Dus eigenlijk waar zij vier keer per dag hulp ontvangen heeft, wij helemaal niks. Geen thuiszorg, geen hulp, we doen het allemaal zelf. De coördinatie van de zorg. Dat is wel heel heftig om te horen. Ja, ja dat is dat het zo, dat het zo gesteld is met de ik heb er heel lang tegen gevochten. Maar op een gegeven moment dacht ik, ik kan mijn energie beter ergens instoppen. Ja. Ja, waar het gewoon ten goede komt. Want ik kreeg het gewoon niet voor mekaar. Heel veel van het kastje naar de muur. Jammer. Ja. Nou ja, PGB was voor ons helaas ook geen optie. Hè? Daar verwijzen mensen dan ook snel naar. Ja. Van ja, dan doe je PGB. Maar dat bleek toch ook wat weerbarstiger te zijn in de praktijk. Dus daarom zeg ik altijd, we wonen in Nederland. En in theorie hebben we een verzorgingsstaat. En is zorg goed geregeld. Maar de laatste jaren zie je eigenlijk dat het gewoon eigenlijk veel, veel minder wordt. En het wordt ook toegegeven door zorginstellingen. Ja, die zeggen ook van, we hebben gewoon te weinig personeel. De hele zorg ligt op z'n kop. Wij kampen ook gewoon met tekorten. We kunnen eigenlijk nauwelijks... Maar gaat het dan echt om de zorg? Gaat het om de dagbesteding? Want op die bijeenkomst had het heel erg over dagbesteding. Ja, ja. Gaan jullie vaders naar een dagbesteding? Gaat jouw vader? Ja. Nee, voor mijn vader is dat niet aan de orde. Nee, het is gewoon niet aan de orde. Hij is in zo'n staat dat niet meer relevant is. Ging hij wel daarvoor, toen het nog niet in zo'n fase was? Zoals ik zei, het begon bij hem eigenlijk best wel snel. Dus naar nog een andere plek toe gaan om daar nog meer onbekenden tegen te komen, was gewoon niet handig voor hem. Wat thuiszorg wel deed, is dat ze bijvoorbeeld op vrijdag meenamen naar de moskee. Dus dan kwam de verzorger, die kwam dan helemaal klaarmaken en douchen en in zijn mooie gelebbe aan. En dan ging die samen met hem naar de moskee. Ja, dat zijn echt prachtige dingen. Ja. En dat was het in de fase, voor deze fase, waar die... Voor deze fase, dat hij echt nog wel... Wat ik wel heel veel lees en hoor, is dat ze heel erg gebaat zijn juist bij het religieuze. Want dat is bekend voor ze, de Koran horen, de moskee. Was het bij je vader ook zo? Zag je dat hij dan een opleving had of dat hij er content uitzag? Of... Ja, naar de moskee gaan was denk ik toch iets te veel van een aanslag op zijn...
ja, op alles wat hij dan moest verwerken. Want mijn vader heeft altijd een heel goed geheugen gehad en kende heel veel mensen, echt ontzettend veel mensen. En dan komt hij in de moskee en dan komt iedereen natuurlijk naar hem toe. Al-Hajj al-Mukhtar. En dan moet hij dus de hele tijd denken, wie zijn die vreemden, wie zijn die vreemden? En hoewel dat voor ons dus lijkt als zijn, oh, maar dat is toch heel mooi, dan gaat hij naar de moskee en dan ziet die mensen. Maar voor hem is dat heel anders. Dus het is vermoeiend. Dus hij beseft zich wel dat hij ziek is, dat hij... Oh jee, ik kan niet op die namen komen, wat vervelend. Ik wil niet in deze situatie zitten. In een eerder stadium had hij dat wel, inderdaad. Dus dan stelden we wel eens een vraag en zeiden we, oh, hoe heet die en die? Bijvoorbeeld, hoe heet de zoon, de derde zoon van mijn zus? En dan zei hij, ja, die heet... Ik heb geen goed geheugen meer. Nou, terwijl normaal gesproken zou hij ze met geboortedatum en al kunnen noemen. Dus er is een fase geweest dat hij zich ook erg bewust was van dat zijn geheugen achteruit ging. Maar wat ik zeg, nu in deze fase is er niks meer. Wat wilde jij zeggen, Saïda? Ja, ik herken dat wel. Want mijn vader ging tot, ik denk 2 jaar geleden nog naar de moskee. Wel onder begeleiding hoor, van mijn broer of van mijn zwager die hem dan meenam. Mm-hmm. Maar eigenlijk is het op een gegeven moment zijn die prikkels, wat Dalia zegt, dat herkennen wij ook. Het zijn gewoon te veel prikkels. En juist omdat ze het niet meer weten, brengt dat gewoon heel veel frustraties met zich mee. Omdat hij toch het idee heeft dat die mensen hem wel kennen, maar hij kan hen niet plaatsen. En ergens voelt van, oh, dat had wel gemoeten of dat zou moeten. En daardoor juist heel gefrustreerd raakt. Maar zegt hij dan, geven ze dat aan, jullie vaders? Of hebben jullie dat gezien? En... Dat hangt ook van de fase af. Nu kan mijn vader niks meer aangeven. Nu is hij helemaal overgeleverd aan zijn gevoelswereld, omdat cognitie gewoon dat is gewoon bijna weg. Dus het is nu zien we vooral heel veel emoties. Okay. Hij is of heel verdrietig, of hij is heel blij. Hmm. Ja, dus omdat dat denken is zeg maar helemaal weg. En dan blijft eigenlijk alleen de gevoelswereld over. Of hij is gefrustreerd, of hij is boos. Maar hij kan niks meer aangeven zelf. Jullie vertellen heel erg over wat er is feitelijk, hè? Maar wat doet het met jullie? Want Halia, ik weet jouw vader, wij kennen elkaar. Je vader is een hele sociale man. Ik bedoel, het komt bij mij heel erg binnen, omdat mijn vader is zoals jij jouw vader beschrijft. Alhamdulillah. Jij kan er ook heel emotioneel van worden. Dan zal ik doekjes pakken. Geef me aan als we moeten stoppen. Ja. Maar dan denk ik, it can happen anytime, it can happen. Weet je, ik kan me niet voorstellen dat mijn vader anders is. Want toen mijn vader heel erg corona kreeg, lag hij in coma. En dat was voor mij gewoon, hij gaat dood. Want iedereen ging dood die in coma lag op die leeftijd. Dus hij is op leeftijd en mijn vader is ook een hele sociale man en iedereen vindt hem leuk en loopt met hem weg. En echt precies hoe jij jouw vader beschrijft en hoe we jouw vader kennen. Ik kan me niet voorstellen hoe dat ineens anders is. Ik zag mijn vader in coma, ik dacht, dit is gewoon helemaal niet mijn vader. Ik zag echt een oude man. En misschien zagen jullie ook een oude man daarvoor. Maar dit was niet die... Ja, nu ben ik aan het vertellen, maar vertel vooral even, door. Dan heb ik even wat tijd, ja. Nou, ik vind dat heel moeilijk, omdat heel vaak, als ik nu over... We gaan weer naar Jeanette. Ja, wat doet het met mij? Hoe is dat om je vader? Het doet heel veel met je. In de beginfase, kijk, voor ons ging het heel gestaag. Hè? Ik kan me voorstellen dat Italië nog meer doet, omdat je in een stroomversnelling en eigenlijk het je overvalt. Voor ons ging het echt heel langzaam en gestaag. Dus we wisten, oké, dit komt nu. Dus je hebt tijd om steeds te wennen aan de nieuwe fase waar hij steeds in komt. Het doet je verdriet, want je neemt langzaam afscheid van iemand die je kende en die jou kende. En nu is het nog maar 1 kant op. Ja. Dus jij weet dat het je vader is. Maar hij weet niet meer wat jij voor hem bent. Het voelt nog wel vertrouwd, want heel vaak als ik zijn hand vasthoud, dan glimlacht hij. Of dan weet hij, oh, dit is iemand die is vertrouwd voor mij. Maar wie ik voor hem ben, weet hij natuurlijk niet meer. Maar ik weet nog wel dat het mijn vader is. Ja. Dus dat is gewoon heel verdrietig. Ja. Ja, je neemt langzaam afscheid. En terwijl hij er nog is, dat is het gekke. Ja, want het is gewoon niet meer de man die je kende. Dus... Met alles wat bij hem hoorde, dat is er gewoon niet meer. Mm-hmm. Dus het is, het is een beetje een schim, zo kan je het zeggen. Dus iemand is in leven, maar ook weer niet. Ja, subhanallah. Ja. Ja.
En dat is gewoon verdrietig. En ja, ik heb geleerd om daar oké mee te zijn. Ik heb de ziekte ook wel echt geaccepteerd. En ik ben nu alhamdulillah op het punt dat ik ook echt kan genieten van dat hij er nog is. Mm. Want we hebben ook gewoon heel veel mooie momenten met hem nog. Mm. En daar ben ik alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala, gewoon heel dankbaar voor. Dat ik focus me meer op wat kan ik nog wel met hem. En wat ik kan nog voor hem zorgen, ik kan nog met hem lachen. Ja, wat we bijvoorbeeld heel vaak doen is, mijn vader was een boer in Marokko, lang geleden. Hij had paarden, hij had land, verbouwde dingen. En ik probeer heel erg terug te grijpen naar dat wat vertrouwd is voor hem. Dus wat we samen echt heel vaak doen is, en dan zet ik op Netflix een paardenserie op, een serie over paarden. Wow. Ja, en dan zie ik hem gewoon opleven en dan ga ik gewoon daarvan genieten. Van dat hij dat weet, dat dus iets is. Wat voor hem vertrouwd was. En niet dat hij daar veel over kan vertellen of zeggen. Maar zie ik gewoon iets in hem opleven. En dan ga ik daarnaast zitten en dan ga ik meegenieten. En dan gaan we samen naar paarden kijken. Dus alhamdulillah. Ook gewoon, het is niet allemaal kom er ik wel. Maar goed hoe jij een modus voor hebt gevonden om ermee om te gaan. En ook dat je dat doet. Ik denk dat dat voor de mensen thuis ook wel, die ermee te maken hebben, ook wel mooi is. Van je kunt dit soort kleine dingen doen. Ja. Om ervan. En je moet wel ook wel over die ziekte weten. Ja, wat ik heb gedaan is inderdaad me heel erg inlezen. Verdiepen. Heel erg inlezen in de ziekte. Dat is ook de beste manier om met zo'n persoon om te gaan. Omdat je dan weet wat hij nodig heeft, wat hij mist. Ja. Maar ook hoe je erop kan inspelen. Bijvoorbeeld alleen al als ze onrustig worden. In onze cultuur en vooral in mijn gezin, wij praten allemaal heel hard. Om elkaar te overstemmen. We zijn een groot gezin, dus die moet harder praten dan die. Maar dat werkt voor hem nu heel erg averechts. Dus als je hem rustig wil krijgen, moet je echt... Je komt binnen en je past je toon aan. Je gaat heel laag praten met een lage stem, rustig. En dan merk je dat dus effect heeft op hem. Als je al die dingen niet weet, dan kan het zijn dat je de onrust eigenlijk in stand gaat houden. Ja. Omdat je niet weet dat die prikkels te veel voor hem zijn. Of dat de harde stemmen te veel voor hem zijn. Dus het is... Maar alhamdulillah, wat ik al zeg, we hebben er tijd voor gekregen. Ja. Ik weet niet hoe dat is. Nee, wat ik wilde zeggen is dat het voor mij ook, precies wat jij ook zegt, Seide, echt wel een proces van afscheid nemen is geweest. En ik merk dat ik eigenlijk bijna altijd over mijn vader in de verleden tijd spreek. En dat ik vaak in mijn hoofd dan, als je iemand noemt die is overleden, zeg mijn vader zei altijd, larhmo, zeg je dan. Dat doe ik eigenlijk ook al een soort van automatisch, terwijl hij leeft. Maar... In mijn wereld is hij er eigenlijk niet meer, behalve dan zijn lichaam wat daar in die rolstoel zit en wat zo nu en dan een soort van een reactie geeft door met de ogen te knippen of door een beetje salam te zeggen op zijn hoogst. Maar meer dan dat is er niet meer. En er is een omdat het zo'n snelle achteruitgang is geweest, mijn zoontje van 5 bijvoorbeeld, die zei van de week... Nou mama, ik denk echt niet meer dat je die beter wordt hoor. Ik heb nu echt al zo lang gewacht dat hij beter wordt. En dus mijn zoontje van 5 kan zich nog herinneren hoe opa met hem speelde een paar jaar geleden. Ja. En dan krijg je op je telefoon heet het van die herinnering van 3 jaar geleden, 4 jaar geleden. En dan denk je, het is ongelooflijk hoe snel die achteruitgang is gegaan. En het enige wat ik nog kan doen is... alles vertellen, zo erg dankbaar zijn voor al die mooie momenten die we wel hebben gehad. Want toen hij nog gezond was, hebben we gelukkig als broers en zus ook echt zoveel quality time met hem gehad. Hebben we echt zoveel tijd met hem doorgebracht en zoveel plezier met hem gehad. En hij heeft zoveel verteld en zoveel met ons gedeeld. Ja, dat ik alleen maar kan denken van, ik ben blij dat ik niks, dat ik niet gevoel heb dat ik iets van hem gemist heb. Juist, of dat ik denk van, oh jee, ik had nog zoveel met hem willen bespreken of praten of doen. Dus we hebben echt al... heel veel van hem gehad. En dit is nu zijn beproeving. En het enige wat we nu kunnen doen is dua voor hem doen. Dat lastigheid het voor hem mag vergemakkelijken. Zijn er momenten, zoals zij dat het heeft, dat je nog iets van genot hebt? Of dat je nog iets kan doen met je vader? Waar je nog iets uit kan halen? Of als je voor hem zorgt misschien, dat je dat dan voelt? Of is het moeilijk te zeggen? De fase waarin je vader bevindt. Moeilijk te zeggen. Ik moet zeggen dat ik heb daar zelf, dus merk ik, als ik mezelf vergelijk met mijn broers en zussen, merk ik dat ik daar nog best wel moeite mee heb. Dus dat ik misschien wel het meest afstandelijk ben. Hmm. Dus dat ik ook echt wel zie dat bijvoorbeeld mijn schoonzus, die kan echt bij hem gaan zitten, die kan gewoon een half uur lang zijn hand vasthouden. Dat doe ik niet. Dan denk ik, had ik eigenlijk ook moeten doen. Hè? Dus, maar dat ieder heeft dan op zijn eigen manier een soort van connectie met hem. Ja. En ik merk dat ik
ik vind het denk ik moeilijk of zo om nog... Ja, snap ik. Kan ik me heel goed voorstellen. Gaan we weer, hoor. Kan ik me heel goed voorstellen, subhanallah. Ja, ik ga me gewoon naar mijn volgende vraag. Dat is waar ik wel goed in ben. Ik was eigenlijk heel benieuwd hoe de omgeving kijkt naar jullie vader. Ook met in ons achterhoofd dat er wordt gezegd taboe. Kijk, ik in mijn omgeving merk ik niet dat het een taboe is. Maar ik hoor wel, overal waar ik praat over dementie, ook bij die bijeenkomst, ging het daar ook weer over. Hoe zien jullie dat anderen reageren, vrienden of familie? Ik moet zeggen dat ik het... Hoe ze hem zou, zien? Ja, ik zou het eerlijk gezegd niet eens een taboe noemen, maar echt een soort van onbekendheid met het ziektebeeld. Dus maar waarom dat is mensen onbekendheid? Want we weten allemaal van andere ziektes, diabetes, weet ik veel wat. Maar zelfs van kanker weten we aardig wat. Maar ik denk dat, laten we zeggen, in de tijd dat onze ouders en hun voorouders nog in Marokko of in welk ander land ook leefden, dat mensen waarschijnlijk minder dementie hadden dan nu, hè? Daar is in onze leefstijl en in hoe de wereld veranderd is, dat natuurlijk, heeft dat heel veel invloed gehad. Maar ook dat wanneer mensen dat dan kregen, dat ook werd gelabeld als heel iets anders. Van, hij is gek geworden of hij is... Dus afhankelijk van hoe de ziekte zich op dat moment toonde, dat mensen daar een ander label op plakten. Nu in Nederland is dit eigenlijk de eerste generatie die met dit ziektebeeld te maken krijgt. Dus mensen hebben daar ook gewoon nog helemaal geen ervaring mee. Ja, precies. Ja. Want het is echt precies wat zij net ook zei. We hebben de grootste moeite gehad om mijn moeder, die echt een slimme opgeleide vrouw is, om haar uit te leggen. Hij is ziek. En dan zei ze, nee, hij is gewoon kop. Hij is toch zijn leven lang kop geweest. Zei ik, maar dit heeft echt niks met koppigheid te maken. En ze ging het dus pas echt begrijpen toen ze steeds meer andere mensen sprak, die dus ook een partner of een vader of hoe dan ook, met precies hetzelfde ziektebeeld. En zei ze, precies hetzelfde als je vader. Dan zei ik, echt, geloof me nou. En ik nam haar steeds mee ook naar de doktersafspraken. En dan zei de dokter, bij het ziektebeeld hoort ook dat ze niet meer willen eten. Want dan zei mijn moeder, nee, hij heeft zijn leven lang wil hij al niet eten. En hij is altijd moeilijk met eten. Dan zei ik, hoor je wat de dokter zegt? Ze willen niet meer eten door dat. Nou, en dus dat was voor haar een heel gestaag proces om ook echt te kunnen accepteren en te kunnen begrijpen dat die man die daar nu zit, dat is gewoon niet meer de man die je hebt gekend 50 jaar lang. Dat is, daar is echt helemaal. Als wij het al, als ik het al moeilijk vind, zeg maar, dat is voor hun zijn leven met zijn partner. Ja. Het is hun alles. Dus hoe is het nu met de acceptatie bij jullie moeders? Is het ook... ze hebben het denk ik geaccepteerd, want ze hebben meer gepraat met mensen. Maar gaan ze er nu ook anders mee om daardoor? Ze accepteren naarmate de tijd vordert zeker wel dat hij ziek is. Dat heeft mijn moeder nu wel geaccepteerd. Wat heel erg vervelend is, dat mijn moeder zelf heel... Ik weet niet hoe oud jouw moeder is, mijn moeder is echt zelf in de 80. Dus ook bij haar gaat het cognitief allemaal nu wat minder. Ja. En net als ze went aan... eigenlijk de ziektebeelden die in een bepaald stadium horen, dan gaat hij weer achteruit. En dan komen er weer nieuwe dingen bij. Ja. Nieuwe dingen die dus bij het eerdere stadium niet hoorden. Hè? Zoals, goed, dat hij dus nu echt, apraxie noemen ze dat. Dat hij gewoon, als hij zegt, til je hand op, snapt hij dat gewoon niet meer. Of lepel. Dat legde jij me uit, dat dat niet werkt dan, hè? Nee, dus als er een mes ligt, dan gaat hij een mes in het kombetje doen. Of... water bij iets heel geks in de soep. Of hij snapt gewoon bepaalde functies niet meer. En dat vindt zij gewoon heel moeilijk, omdat in zijn verzorging hij voor haar gevoel dan niet meewerkt. Ja. En wij leggen uit, nee, het is niet zo dat hij niet meewerkt. Hij snapt jou gewoon niet meer. En wij, omdat we ons inlezen, weten dan, oké, wat doe je dan? Ja, dan ga je dingen voordoen of dan ga je het uitbeelden, zodat hij misschien nog iets ervan meekrijgt. Zij kan dat allemaal niet meer. Nee. Dus het is iedere keer als je dan denkt van, we zitten er net, dat ze, ze gaat die ziekte accepteren. Dan komen er weer andere dingen bij die voor haar dan weer heel moeilijk zijn. Het is toch continu die verandering. En is het bij jullie in de familie besproken om hem bijvoorbeeld naar een verzorgingstehuis te brengen? Is dat een iets? Want daar is al helemaal heel veel. Ja. Dat is wel echt dat een taboe. Is het taboe. Ja, dat is 100% taboe. Taboe. Ja. Ja, daar hebben wij het over gehad. Dat was vooral in de fase dat... dat het voor mijn moeder heel moeilijk was om voor hem te zorgen. Omdat hij zoveel ook waanbeelden had en zoveel angsten had en zoveel stemmingswisselingen. Hè, van heel boos tot helemaal
Dat we toen op een gegeven moment dachten, ja, dit is ook bijna niet veilig meer. Zowel voor mijn moeder niet als voor hem niet. Want hij zei dan deed mijn moeder de deur dicht en zei hij, ik spring uit het raam. En hè, bijvoorbeeld dat soort dingen. Nee, en toen heeft de huisarts ook gezegd, ja, als jullie het zo ver laten komen dat het ook echt gevaarlijk wordt, dan zal die naar een gesloten inrichting moeten. En dat wil je helemaal niet. Dus, hè, dus hoe gaan we... Gedwongen naar een gesloten inrichting. Ja, omdat hij dus op een gegeven moment zo'n gevaar werd voor zichzelf en voor zijn omgeving dat besproken werd. Toen hebben we inderdaad ook gekeken naar islamitische thuiszorg. Verzorgingstehuis. Verzorgingstehuis, dankjewel. Ja. En die zijn in Rotterdam. Nou, dat was er inderdaad. Maar uiteindelijk, omdat het toen zo slecht ging met mijn vader, hij zoveel onrust had, heeft de arts toch kalmeringsmiddelen voor geschreven. En door die kalmeringsmiddelen is hij eigenlijk veel rustiger geworden. En heeft hij dus al die tijd gewoon thuis kunnen blijven. Ja. Was het een mogelijkheid geweest? Was het een optie voor je? Voor je gezin of voor je moeder? We hebben het erover gehad, ja. We hebben het er ook echt wel serieus over gehad. Van, uiteindelijk gaat het ook om ook om de veiligheid van zowel mijn moeder als mijn vader. Hè, dus, en waar kun je die veiligheid het best garanderen? Daar gingen we naar op zoek. Kan dat thuis met kalmeringsmiddelen, met aanpassingen, et cetera? Kan dat niet? Dus het liefst dan moeten we dus thuis? Uiteraard, uiteraard wel het liefst thuis. Maar we waren wel heel blij dat die mogelijkheid er überhaupt was. En dat, dat we daar dus ook serieus naar konden kijken. En dat er opties waren. Hè? Want als je denkt van ja, ik kan gewoon niet anders dan dit, dan voelt dat natuurlijk. Ja, en bij jou zei je dat? Ja, we hebben het ook serieus besproken binnen het gezin. En bij ons zijn er een aantal gezinsleden die dit echt gewoon niet aan willen geloven. En anderen die zeggen van ja, als het echt niet anders kan. Want ik denk dat de meeste mensen zich vanwege de onbekendheid van Alzheimer en dementie en wat er eigenlijk allemaal in de praktijk bij komt kijken, dat gewoon niet meekrijgen. Ook niet als ze die ene dag zorg doen? Want dan krijgen ze heel veel facetten mee, toch? Krijg je niet alles mee. Nee, want en ook daarbuiten, hè, familie daarbuiten. Het is natuurlijk ook weer beïnvloeding van, oh ja, maar in de moskee, oh, dat kan echt niet. Daar zeggen ze dat die en die zijn vader heeft weggebracht of weggezet. Op een hele negatieve manier. Alsof in het Marokkaans alsof dat heel een soort goed, van, ja. Dat je dat uit vrije wil gewoon denkt van, nou, we zijn het zat om voor hem te zorgen. We doen hem lekker in een thuis. Het wordt een beetje te zwaar. Ja, dus, ja. Maar wat mensen niet weten is dat het inderdaad, wanneer je dat overweegt, dat het pas... Dat het echt het uiterste, dat je tot het uiterste bent gegaan. En dat het inderdaad niet meer veilig was. Want bij mijn vader was dat ook zo. Hij liep weg. We waren hem tot een aantal keren kwijt in de zomer. Dat hij was weggelopen, dat we hem niet konden terugvinden. En dan had mijn moeder de deur wel op slot. Maar in toch een momentje was hij er toch weer vandoor gegaan. Maar ook aan een gasfornuis draaien in de nacht. Ja. Omdat hij denkt dat hij iets te eten kan maken. Maar dan slaapt je moeder en dan... Weet je, op een gegeven moment is de situatie echt onveilig. Mm-hmm. Kijk, wij hebben het nu opgevangen door 24 uur daar te blijven slapen. En dus gewoon te waken over de veiligheid. Maar mensen realiseren zich niet dat als je überhaupt zo'n keuze overweegt, dat het gewoon echt niet meer anders kan. Ja. En wat ik al zei, het is een progressieve ziekte. Mensen gaan zo ver achteruit dat ze op een gegeven moment niet meer mobiel zijn. Maar ook als ik mijn vader, als hij valt... Dan krijg ik hem niet meer overeind. Precies. Hij snapt instructies niet. Het is heel praktisch eigenlijk ook. Het is heel praktisch. Ik kan hem gewoon... dat is een keer gebeurd. Dat we gewoon met drie man mijn vader niet overeind kregen. Ja, en in de zorg heb je daar natuurlijk mensen voor. Die zijn daarvoor opgeleid en getraind. Materialen. En die hebben tilliften. En die hebben... Ja. Weet ik het allemaal wat. En jij denkt, hij begrijpt mijn instructie niet. Ja, til je been op. Hou vast. Hij snapt niks meer. Dus dat is wat ik bedoel. Dus de mensen die het taboe vinden, die hebben het niet... geleefd. En als je het hebt geleefd, dan snap je dat die overweging een keer komt van, oké, we kunnen echt niet anders dan dat hij misschien... Maar dan nog, hè, ik vind het wel grappig, ik vind het wel, al kon je wel anders, ik vind het zo apart dat mensen denken te mogen beslissen over, of iets te mogen vinden van een keuze die jij als gezin maakt, of als, want bij de bijeenkomst waar ik was, waar die groepsgesprekken waren, ging het toevallig ook hierover van, dat ze echt zijn aangesproken, die mantelzorgers, door iemand van, gaan jullie wat horen van nou? Ze werden op het matje geroepen. Ja. Gaan jullie die vader wegbrengen? Ja. Dat kan toch niet? Ja. En subhanallah, ik verbaasde me daar zo over. Ik dacht, is dit echt van deze tijd? Ja. Maar het is gewoon... Nou ja, kijk, we hebben natuurlijk vanuit religieuze zin... En dat is ook zo. Een plicht jegens onze ouders. Zij hebben een recht op ons. Als wij kinderen zijn, hebben wij een recht op onze ouders. Maar wanneer zij ouder worden, hebben zij een recht op ons. Ja.
Dus ik snap ook wel waar het vandaan komt. Hè? Van, ja, je brengt je ouders niet zomaar weg. Ja, als hij niet ziek is, misschien. Zij hebben ook jou, hè, je hele leven voor je gezorgd. En toen jij ziek was, brachten ze je ook niet als kind naar het weeshuis. Of wat dan ook. Dus ik snap het wel. Het is ook wel je weet waar het vandaan komt. Tuurlijk. Maar ik denk toch dat die verantwoordelijkheid voor het zorgen voor de ouders betekent ook dat je het beste wilt voor de ouders. En dus ook de beste zorg wilt voor je ouders. Kijk, datgene wat thuiszorg voor mijn ouders doet, echt mogen last belonen. Dat kan niemand van ons op die manier doen. Kunnen we ze even nee, want dan wordt het heel druk en dan hebben ze het eindelijk. C-zorg in Rotterdam. Ja, je moet je broeder of zuster wensen wat je zelf bent. Zeker. Ik wens echt iedereen zo'n goede thuiszorg toe. Nee, absoluut. C-zorg. Weet je, de beste zorg regelen is ook het beste doen voor je ouders. Ik ben niet de beste in het verzorgen van mijn vader. Dus bepaalde dingen, daar ben ik gewoon niet voor gemaakt of niet voor opgeleid. Mm-hmm. Anderen zijn daar wel voor opgeleid. Dus ik zorg voor de beste zorg voor mijn ouders. Dat is volgens mij liefde tonen aan je ouders en tot op laatste moment voor ze zorgen. Dat hoeft niet per se te zijn dat ik het allemaal doe. Ja. Daar ben ik het helemaal mee eens. Want ja, zulke discussies heb ik letterlijk gevoerd met in mijn eigen kring. Als papa nu uit jouw handen valt, heb je hem dan op de juiste manier verzorgd? Omdat jij eigenlijk niet weet hoe je hem moet ondersteunen of moet tillen. Je of had als een andere keus, ja. Als hem nu iets overkomt in onze verantwoordelijkheid, tenminste tijdens onze diensten dat wij daar zijn, is dat dan echt goed zorgen? Of, ik heb ook het idee dat het niet zozeer is dat mensen niet per se zeg maar het willen toevertrouwen aan een ander. Maar het is ook heel erg het stukje niet kunnen omgaan met de pijn die erbij hoort als je zo iemand wegzet. Dus het is eigenlijk bijna een egoïstische manier van iemand bij je willen houden ten koste van alles. Omdat jij niet kan omgaan met het idee dat hij in een zorginstelling zit of zij in een zorginstelling zit. Nou, en dat is wel een van de dingen, als je het bij spraken het ook in ons vorige gesprek van hoe ga je om met je ouder in zo'n fase. En we hebben een paar weken geleden ook een goed gesprek gehad met de zorgverleners en die zeiden, let er echt op dat je nu veel meer gaat denken vanuit de behoeften van je vader en niet vanuit jouw eigen behoeften. Dus inderdaad, wij ook met z'n zevenen, drukke mensen, et cetera. Nee, gezellig papa erbij. Ja. Terwijl voor hem is dat verschrikkelijk. Ja. Of maar hij moet lekker elke dag eruit en hij moet lekker naar buiten. Voor hem is dat verschrikkelijk. Dus denk echt vanuit dat idee van maak het hem zo comfortabel mogelijk. Ja, en denk niet vanuit je eigen behoeften. Want uiteindelijk gaat het om hem of om haar. Ja, nou, ik wilde eigenlijk vragen om een advies nog voor. Er zijn vast genoeg mensen die ermee te maken hebben. Ik heb ook een poll uitgezet op Instagram. Mensen reageren daarop. Het speelt, het leeft blijkbaar toch enorm. Dus misschien nog, je hebt nu al een advies gegeven of een tip. Kijk vanuit de behoeften van de ouder en niet vanuit je eigen behoeften. Heb jij nog een tip waarvan je denkt, nou dit, als ik het wist of omdat ik het weet, het helpt mij zo enorm? Ja, ik denk dat Mocht dementie zeg maar net geconstateerd zijn bij je ouder, zorg dan alsjeblieft dat je zo snel mogelijk een case manager hebt. Okay. Iemand die je kan helpen door ook de aanvragen, de zorgaanvragen, de indicaties die je allemaal nodig hebt om langdurige zorg bijvoorbeeld te krijgen. Dus iemand die je wegwijs maakt in wat er eigenlijk allemaal is en kan in de zorg voor dementerende ouderen. Kijk, dagbesteding was bij ons bijvoorbeeld niet meer, daar was geen sprake meer van, want dat was coronatijd. Mm. Dus toen mijn vader nog een beetje bij was en daar gebruik van kon maken, kon het niet, want er was corona. En nu is hij te ver heen, dus het heeft te weinig zin om hem nu nog naar een dagbesteding te brengen. Ja. Maar dat soort dingen, daar kan een case manager echt allemaal bij helpen. Maar ook de aanvragen, de formulieren, het is zoveel werk. Oké. Okay. En iemand zei ook tegen mij, Jeet, zeg alsjeblieft tegen de mensen thuis, stop met zoeken naar medicatie voor iemand die dement is. Nee. Die energie wat je zegt, die stop je daarin. Er is geen medicijn. Nee. Leren te accepteren. Ja. Ik denk, en de medicijnen hebben ook hele heftige bijwerkingen. Dat weten mensen ook niet. Dat die kunnen voor hartproblemen verzorgen, terwijl ze eigenlijk niet bewezen dat het de ziekte, de dementie als het ware tegenhouden. Ja. Of hoe zeg je dat? Stoppen ja. Of whatever. Of vertragen. Ja, vertragen zelfs. Ja, ja, ja. Want dat wordt vaak wel gezegd van, ja, maar het wordt vertraagd. Ja. Dat is helemaal niet bewezen, terwijl de bijwerkingen zijn wel groot. Heftig. Dank jullie wel, dames, voor jullie openheid. Niet dat je daarom dan een hundadel krijgt. Maar dank je wel. Ik vind het zo fijn dat ik jullie heb gesproken. Ik denk de mensen thuis ook echt wel. Dank je. Want we horen nu gewoon van twee
ja, dochters hoe het is van dichtbij. Hoe zwaar die zorg kan zijn, wat je allemaal kan doen. Hoe je dat kan accepteren of hoe je je moeder kan helpen om het ziektebeeld te accepteren van je vader. Ik denk dat we nog veel meer hierover nog niet weten. Misschien inshallah een andere keer het hierover hebben. Het lijkt nu alsof ik dat tegen al mijn gasten zeg, maar ik meen het gewoon oprecht. Vergeet je niet te abonneren op YouTube, want wie weet zien we deze dames weer terug. En kunnen we het misschien nog een keer hebben over dementie of andere dingen die ons aan het hart gaan. Dank jullie wel voor het kijken. Assalamu alaikum.